Meneer, wat merkt u van het P&M Hoes hier naast u eigenlijk? Nou, ik vind het gezellig, leuk. Ja, leuk muziek en ja, is sowieso voor een goede doel. En ja, dat is prachtig wat ze dat doen. En steunt u ook dit goede doel? Nou, ik wist niet dat ze een glazen huis hier in Panningen zouden neerzetten. En ik ben nou aan het overwegen. Ja, er zal wel zeker een steuntje komen. Maar ik moet wel kijken op welke manier en hoe en wat. Ja. Ja. Nou, u heeft nog eventjes, staat u hier nog de hele avond? Nou, ik sta wel zeker tot uur 8. Dus dan heeft u nog even tijd om het te overwegen. Ja, zeker, zeker. Ja, het is wel jammer dat het zo helaas. Het is nu bijna 6 uur. Helaas is het jammer dat het zo slecht weer is. Ja. Dus, Maar wat brengt u hier? zegt u? Wat brengt u hier om hier te komen kijken? Ik kom hier voor te kijken. Als het dan slecht weer is, kom ik kijken voor de gezelligheid. En ik hou veel van muziek. Ja. Helaas is het jammer dat het zo slecht weer is. Ja.